Je denkt eigenlijk in Nederland en zeker in Friesland van nou, we kennen Foppen nog wel. Binnen er nog dingen die we net weten. We halen zoveel jongens, zoveel lezen. Menno Haaster, de scroller hier. Laat ik maar die vraag beginnen. Van, wat is nou iets wat nij ontdekt hast aan Foppen, wat echt wel eruit skeert? Nou, ik dacht zelf dat ik voetbal wel aardig kende, gewoon als voetbalsportvolger, Friesland-volger. En dan kom je bij de clichés van nuchter en eerlijk en enthousiast en dat soort dingen. Maar toen ik oud-pupillen van hem begon te spreken, was er eigenlijk al heel snel iets wat continu naar voren kwam. En dat is Foppe maakt je beter. Hij wil je beter maken, hij wil je helpen om beter te worden. En dat is eigenlijk de rode draad. En daar ging hij soms ook heel ver in. Soms ook misschien wel te ver, te lang doorgaan met een jongen van wie je eigenlijk al wel kan weten, deze jongen gaat niet doorbreken, want die heeft het niet. Maar... Nou, wie Foppe er natuurlijk altijd wel mee bezig. Maar wie dat haast obsessief of gaat het dan te vier? Nou, dat zou je voor persoon moeten vragen of het obsessief was. Ik vind, soms ging hij wel ver, maar dat had er ook mee te maken. Kijk, zo'n speler, daar wordt voor betaald en daar wordt in geïnvesteerd. Dus je moet ook blijven investeren. En ik heb Foppe wel eens gevraagd van, als nou zo'n jongen niet luistert en niet doet wat je wil en niet meewerkt en je weet op een gegeven moment, hij gaat het niet redden. Heb je daar geen moeite mee om elke dag hetzelfde te vertellen, om het te blijven herhalen? Zeiden van, natuurlijk, dat doe ik niet voor mijn lol, maar het is ook je beroep. Hij zegt, ieder beroep heeft zijn minder leuke kant en dat is mijn werk, uitleggen en het komt niet altijd door. En die gedrevenheid, die pakt hij wel? Ja, dat is onvoorstelbaar. Dat is ook wat je steeds hoort. Tieme Klompen die zei dat ook. Dat toen Foppe terugkwam in december 2015, dat hij nog steeds dezelfde gedrevenheid had als daarvoor. Ik denk dat dat ook wel heel typerend is, ja. Ja. Toch, en natuurlijk, vooral dan had ik altijd hier eerst de gedachte van, moet er nou weer een boek over Foppe komen? Want er zijn al documentaires, er is al eerder een boek uitgekomen. Waarom dan toch aan je? Ja, ik kan me dat voorstellen. Er is een boek over hem geschreven, dat is 2001. Maar dat was 3 jaar natuurlijk voordat hij bij Heerenveen wegging. En toen kwam Jong Oranje nog en de dames nog. En we hebben Foppe ook wel moeten overhalen, want het was niet zijn idee. Maar ik dacht dat ik het op een leuke manier op kon schrijven. En dat heb ik geprobeerd. Het is misschien wel leuk te vertellen. Het eerste idee was om met hem langs te gaan bij oud-pupillen. En aan de hand van wat er daar verteld werd, het verhaal van Foppe te vertellen. Maar dat bleek helemaal niet te werken. Want wat gebeurt er dan? Zo'n pupil die gaat heel hoog op zitten geven over Foppe. Want iedereen ziet hem eigenlijk als een goede trainer. Foppe gaat naar zijn neus van zijn schoenen zitten kijken. En die verandert steeds het gespreksonderwerp. Omdat hij het zo ongemakkelijk vindt. Ja, dan moesten mensen apart praten. Ja, dat heb ik toen maar gedaan, ja. Ja, precies. Nou, ja. Ben je er een beetje tevreden mee? Ja, ik denk dat dit, zoals nu geschreven is, denk ik dat de voor mij in elk geval beste manier is om het te doen. Ik had niet beter gekund.